Van harte welkom kijkers bij Scheldemondig. Vandaag hebben wij te gast Vivian Scharmin. Ze werkt bij Emergus, is daar account manager WMO. Maar ze is net terug van vakantie, maar ze is nu net uit haar werk. Vivian, we willen je ook een beetje leren kennen. Wat wil je vertellen over je leven voor en naast de psychiatrie? Nou, dankjewel Frits. Allereerst om mij uit te nodigen voor dit interview. Ik voel mij zeer vereerd dat ik hier mag zijn. En dat is een hele mooie vraag, maar gelijktijdig ook wel een hele brede vraag die je stelt. Dus ik ga dan even kijken waar ik moet gaan beginnen. Ik ben zoals gezegd Vivian Scharmin. Ik ben woonachtig in Sluis in het mooie Zeeuws-Vlaanderen. En nu sinds 2 jaar werkzaam in de psychiatrie bij Emergus. Zo hebben we elkaar ook leren kennen. Ja. En daarvoor had ik een ander leven inderdaad, buiten de psychiatrie. Toen werkte ik als coach in een eigen praktijk. En heb ik ook zelfstandig in de zaak van mijn man gewerkt en een heleboel andere dingen gedaan. Dus dat is eigenlijk het stukje leven van mij voor de psychiatrie. In de psychiatrie, als we dan daar naartoe overgaan, waarin je nu werkt, je hebt gewerkt met cliënten. Ik was een van jouw cliënten. Ik heb een jaar beschermd gewoond. Dat heb jij met je collega's voor mij geregeld. En ik ben daardoor heel erg opgeknapt en mijn leven weer op de rails gekregen. Daarvoor dank. Hoe is het voor jou geweest om zulke dingen voor mensen te kunnen betekenen? Oh, weer een mooie vraag, Frits. Nou, allereerst wil ik zeggen dat wij dat samen hebben gedaan. Het herstelproces waar jij het nu over hebt, dat hebben we met elkaar voor elkaar gekregen. Daar ben jij zelf een heel groot aandeel in geweest. En dat is ook het belangrijkste in het werk van wat wij doen als het gaat over begeleiding. Of dat nu beschermd wonen is, of dat dagbesteding is, het maakt eigenlijk niet uit. De cliënt, jij als cliënt staat centraal. En wij zorgen eigenlijk dat we luisteren naar datgene wat jij belangrijk vindt. En dat vind ik zo leuk in het werk, dat je mensen in hun krachten zet, terwijl ze daar zelf ook heel hard voor moeten werken. En dan samen het resultaat te zien dat mensen door kunnen naar een volgende stap in hun leven. Dat ze gewoon weer deel kunnen nemen aan de maatschappij. Ja, en dat is fantastisch. Dat is fantastisch om daar deel van uit te mogen maken. Ja. Ik ben zelf ook licht autistisch. Ik zeg graag licht. Maar jij hebt een autistische zoon. Hoe is dat? Ja, dat klopt. Dan ben ik wel even benieuwd waarom jij jezelf licht autistisch dan noemt, waar dan het verschil in zit. Omdat ik graag licht autistisch ben. Dat is mooi gezegd, Frits. Ja, maar dat klopt, dat heb ik jou inderdaad verteld. Dat ik een autistische zoon heb, die heeft het syndroom van Asperger. En hoe is dat? Heel bijzonder. Ik vind de mens aan zich al heel bijzonder. Maar mensen die in het autisme-spectrumstoornis zitten, die zijn op zichzelf wel heel bijzonder, omdat ze een andere kijk op de wereld hebben. Dus dat maakt het heel boeiend. Wij als zijn ouders kijken soms toch met een andere bril naar de wereld. En hij laat ons dan weer eventjes zien hoe de wereld volgens zijn visie eruit ziet. En die strookt toch eigenlijk vaker met de werkelijkheid dan ik dacht. Ja. Ja, dus ik vind het een hele bijzondere situatie om een zoon te hebben met autisme. Ja, heb je meer kinderen? Ja, ik heb er 3. De oudste is 21, dan heb ik nog een zoon van 18 en dan heb ik nog een dochter van 16. Ja. Emergus. Ik heb mij laten vertellen dat dat betekent jij komt boven. Van Luctor et emergo, ik kom boven. Emergus, jij komt boven. Ja, van het mooie Latijn, emergere. Ja. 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 We hebben het net gehad over hoe het is om met cliënten te werken. En jij hebt daar een bijzondere aanpak in gehad. Je kan echt goed met mensen omgaan. Dankjewel. Alsjeblieft. En nu heb je een hele andere functie bij Emergus, account manager. Wil je daar wat over vertellen? Ja, en misschien dat het ook wel goed is om uit te leggen inderdaad waarom ik dan die stap heb gemaakt. Ik ben inderdaad begonnen als teamcoach op de beschermde woonvorm hier in Oostburg.
waar jij kwam te wonen. En dat was voor mij eigenlijk de eerste kennismaking met de psychiatrie. We noemen het nu psychiatrie, maar ik denk dat we het breder kunnen trekken. We hebben het eigenlijk over mentale gezondheid. Dat is waar, zoals wij dat graag binnen de organisatie aanduiden. Is mentaal anders dan geestelijk? Nee, het is precies hetzelfde. Okay. Maar de nadruk te leggen op psychiatrie leggen we veel te veel de nadruk op het ziektebeeld. Terwijl we juist heel erg geloven in het gedachtegoed van de positieve gezondheid. Waarbij we ons meer richten op datgene wat goed gaat en wat iemand nog wel kan. In plaats van op het ziektebeeld. Nou, dat vergt een volledige cultuuromslag. Maar dat is wel een hele interessante manier van werken. Het contact met cliënten, wat ik inderdaad in eerste instantie enorm veel had, is heel bijzonder. Mensen maken jou deelgenoot van hun leven en jij bent daar een goed voorbeeld van. En vertellen je eigenlijk heel oprecht en heel open al hetgene wat in hun leven heeft afgespeeld. En dat is heel bijzonder. Dat is vaak heel complex. Dat zijn geen makkelijke levenspaden geweest. En ik voel me dan enorm vereerd dat ik daar iets mee mag doen. En het werk maakt het bijzonder omdat je eigenlijk continu op zoek bent naar een wisselwerking met elkaar. En dat hebben wij ook gehad. We voeren de gesprekken waarbij ik probeer te achterhalen wat voor jou interessant is, wat voor jou de volgende stap in jouw leven kan zijn. En dan kijken we samen hoe we daar kunnen komen. Ik kreeg op een gegeven moment de mogelijkheid om een andere functie te gaan bekleden binnen de organisatie. En daar heb ik ook inderdaad over nagedacht, omdat het contact met cliënten wat ik nu heb minder is. Ja. Hoewel ik het wel altijd kan opzoeken wanneer ik wil. En ik heb dat gedaan omdat het ook heel belangrijk is dat de andere kant van het proces goed geregeld is. En dan heb ik het over beleidsafspraken die gemaakt worden met ketenpartners. Dat de financieringsstromen goed ingeregeld zijn. Dat uiteindelijk het doel wat wij willen bereiken, een goede ondersteuning, een goede begeleiding of een goede behandeling geven aan onze cliënten, dat aan de voorkant ook goed geregeld is. Ja, de financiering is belangrijk, zodat je de zorg ook kan bieden en blijven bieden. Ja, maar ook de afspraken die je met elkaar maakt, om tot de zorg te komen die je wil gaan bieden. En want daar kan ook verschil van inzicht over bestaan. En wij doen het ook niet alleen, wij werken ook met andere partijen samen in heel Zeeland. Dus dan is het ook belangrijk dat je daar goede afspraken met elkaar over maakt. Jij houdt je onder andere bezig met WMO, Wet Maatschappelijke Ondersteuning. Daar financiert de gemeente de zorg. Kun je daar voorbeelden van geven? Wat voor zorg jij als accountmanager vanuit de WMO via de gemeente gefinancierd krijgt? Ja. Eigenlijk zijn dat heel veel vormen van zorg. Denk bijvoorbeeld aan de zorg die je zelf hebt mogen ondervinden. Dat is de beschermde woonvorm. Dat is een vorm van financiering die vanuit de centrumgemeente Vlissingen tot nu toe wordt gefinancierd. Daar zijn de andere gemeenten in Zeeland zijn in ondergebracht. En namens die gemeente mag de centrumgemeente optreden. Maar je kunt ook bijvoorbeeld denken aan begeleiding aan huis. Als mensen wel zelfstandig kunnen blijven wonen, maar toch nood hebben aan ondersteuning met bepaalde processen. Dat kan zijn om bijvoorbeeld weer structuur aan te brengen in hun leven of omdat het even niet zo heel erg goed gaat. Dat is ook begeleiding die gefinancierd kan worden vanuit de WMO. Je kunt ook denken aan hulpmiddelen. Dat ligt dan buiten ons veld qua organisatie. Maar allerlei hulpmiddelen, aanpassingen in de woning, al dat soort zaken worden vanuit de WMO gefinancierd. Is er nog, volgens mij wel, andere zorg vanuit Emergus die geboden wordt? Ik denk bijvoorbeeld aan de kliniek. Dat is weer een hele andere zorg. Hè? Die wordt geloof ik niet via de WMO gefinancierd. Nee, dat klopt. Dat wordt dan weer vanuit de zorgverzekeringswet gefinancierd. Maar als we het hebben over zorg, wat wij als Emergus leveren is enorm breed. Hè. We hebben een hele
We zijn een hele brede maatschappelijke instelling, om het zo te zeggen. Dus ik probeer altijd te bedenken wat wij niet leveren. Wij hebben verschillende doelgroepen. Ja, dat is absoluut. Het is de psychiatrie aan zich, maar wij hebben ook een stukje kind en jeugd natuurlijk. Ja. Ouderenzorg hebben wij. Jij noemt de kliniek, dat is ook een onderdeel van Emergis. En dat is eigenlijk een plek waar mensen die echt opgenomen moeten worden, het zij zo tijdelijk mogelijk, daar terecht kunnen. En dan is het ook altijd de bedoeling dat mensen van daaruit weer kunnen doorstromen naar de andere mogelijkheden die er binnen of buiten de organisatie zijn. We hebben ook bijvoorbeeld een afdeling... Maar ik wil je heel kort onderbreken. De kliniek is wel heel bijzonder. Ik weet niet of er net zulke mooie klinieken verder in Nederland zijn. Het is Kloetingen bij Goes. Dus wel even buiten Zeeuws-Vlaanderen, even door de tunnel. Het is een paviljoen. Nee, dat is niet zo erg. Ja. Het is een paviljoen. Allemaal losse gebouwen, sommige heel erg mooi. Met veel groen, bloemen, bomen, een boomgaard, een bos. Ja. Het is een prachtige omgeving, wat niet voor iedereen aantrekkelijk is. Maar voor mij, ik ben wel eens opgenomen geweest. Een heel aantrekkelijke omgeving om te herstellen. Hoe heb je dat ervaren, je eigen opname? Ik vond de lessen, de cursussen, zeg maar, vond ik heel leerzaam. Bijvoorbeeld bij dubbele diagnose, verslavingszorg met een psychische kwetsbaarheid. Vond ik heel leerzaam. Ik heb geleerd pauzes te nemen, dat heb ik mijn eigen gemaakt. Maar ik kon dus ook daar die pauzes in de praktijk brengen doordat je zo vaak per dag een half uur voor jezelf lekker naar buiten kan. Ja. In de groene omgeving. Ja, wat wil je nog meer? Ja. Ja, ik denk ook dat het is wat je zegt. Ik vind het zelf een hele prettige omgeving om even op adem te komen. Het moment dat ik het cliëntencontact mis, dan ben ik heel graag op onze hoofdafdeling in Kloetingen. Want daar wonen ook veel verschillende cliënten. Ja. En daar heb je de meest uitdagende gesprekken en ontmoetingen. Ja. Dus dat maakt het ook heel bijzonder. En ik vind juist de verscheidenheid aan gebouwen in combinatie met het groen, dat maakt het wat minder klinisch. Ja. Hoe staat de zorg ervoor financieel? Is het krap? Is er een tekort aan geld? Staat sommige zorg onder druk? Zijn er wachtlijsten? Hè? Dat zijn de dingen die je vaak leest in de krant of hoort op televisie. Ja. Hoe zit dat? Nou, ik denk dat alles wat er gezegd en geschreven wordt in de kranten en in het nieuws komt, dat daar zeker een kern van waarheid in zit. Dus de zorg staat zeker onder druk. Maar dat heeft ook te maken met het feit dat we straks tegen een enorm personeelstekort aanlopen. Dat kennen we nu al in de ziekenhuizen bijvoorbeeld. Maar voor de GGZ geldt dat natuurlijk ook. Dat wij straks met veel minder mensen meer zorg moeten gaan leveren. Dus de zorg staat zeker onder druk. Voor wat betreft personeel. Qua financiering is dat denk ik ook niet anders. Vanuit de centrale overheid wordt er toch naar gestreefd om steeds minder uit te geven aan de zorg in plaats van meer. Dus ja, er wordt best wat van ons verwacht. Dat we steeds creatiever worden in de wijze waarop wij nog steeds kwalitatief hoogwaardige zorg kunnen leveren. En lukt dat wel eens om zo creatief te zijn als nodig is? Ik prijs mijzelf altijd erg gelukkig met de meest creatieve collega's die je maar kunt voorstellen. Ja, zeer zeker. Dat scheelt. Ja. En dat is ook bewezen tijdens de COVID-periode bijvoorbeeld. Nou. Ja, dat was voor ons allemaal, voor iedereen. Cliënten uit of ze moesten in quarantaine. Ja. Hele woonvorm in quarantaine. Ja. Maar ook het feit dat mensen gewoon geen contact meer hadden met anderen. Ook niet met familie. Dat er gewoon geen fysiek contact mogelijk was. En dat heeft ons gedwongen om heel creatief te zijn. En dat is ook allemaal gebleken dat dat ook wel in huis, dat we dat in huis hebben. Ja. Er schiet me nog een zorg te binnen. En dat is ook een hele mooie. Dat is dagbesteding. Wat biedt Emergis op dat gebied?
En wat is dagbesteding? Want het klinkt misschien makkelijker dan het is. Ja, ik zou die vraag bijna bij jou willen neerleggen, want je bent volgens mij een expert op het gebied van dagbesteding. Ervaringsdeskundige. Ja, je weet er al heel veel van. Nou, wat is dagbesteding? Wij noemen dat eigenlijk, het is een vorm van arbeidsrehabilitatie, waarbij cliënten die bij ons op welke manier dan ook in zorg zijn, en ook cliënten die niet bij ons in zorg zijn, die krijgen een mogelijkheid om ergens weer aan het werk te gaan. Het is dan niet dezelfde omgeving zoals ik bijvoorbeeld werk. De werkdruk is minder of eigenlijk niet aanwezig. Er wordt heel erg rekening gehouden met de mogelijkheden van de cliënten die er komen. En de bedoeling is dat mensen daarmee ook weer structuur in hun dag kunnen aanbrengen. En dat ze ook weer het vertrouwen krijgen dat ze iets kunnen. Want vaak is de situatie bij cliënten dusdanig somber dat men hun bed niet eens uit wil komen. Ja. Dus wij proberen door middel van arbeidsrehabilitatie in de vorm van dagbesteding, proberen wij mensen weer op de rit te krijgen. En dat blijkt heel succesvol te zijn. Het is ook heel vreemd, kan ik uit eigen ervaring vertellen, dat als je niet, ik ben manisch depressief, als je niet depressief bent, ja, dan is het heel makkelijk om je bed uit te komen en naar je dagbesteding te gaan. Of naar de lokale televisie om opnames te maken of te monteren. Het liefst met iemand samen, want dat is veel leuker. En op het moment dat je depressief wordt, dan, ja, ik kom mijn bed wel uit voor koffie, gelukkig. Maar dan is het heel moeilijk om naar de dagbesteding te gaan. Ja, terwijl je rationeel weet dat het goed voor je is, dat je er positieve prikkels van krijgt. Ook van de sociale contacten, maar ook van het werk en de resultaten die je boekt. Ja. Heel, heel gek is dat. Ja, ik denk niet dat dat heel gek is, hè? Want we hebben dat natuurlijk aan de lijve ervaren. Hè? Ja. In jouw situatie dan met het manisch depressief zijn. Maar dan vraag ik mij af wat dagbesteding dan voor jou betekent. Want jij geeft aan je... Lekker bezig zijn. Ja. Ja, dingen doen die je leuk vindt. Ja. Dingen maken met houtbewerking, met crea, in de moestuin werken. Gewoon gevarieerd, dat vind ik leuk. Ja. Ja. En wat maakt het dan dat je graag naar de dagbesteding gaat in plaats van op zoek gaan naar een betaalde baan? Die druk zou ik absoluut niet aankunnen. Nee. En als ik niet onder druk kan werken, dan werk ik in mijn eigen tempo door. En neem ik af en toe een pauze als ik die nodig heb om mijn hoofd even leeg te maken. Ja. En dat kan bij een betaalde baan niet. En wat zou dan voor jou je ultieme droom zijn als het gaat over werken? Ik ben nu tevreden. Ik heb 10 dagdelen waar ik dan 2,5 uur per dagdeel werk. Ja. Dus ik werk wel 40 uur, maar van die 40 uur werk ik er eigenlijk 60% of zo. Ja, dat is best veel hè, 40 uur dagbesteding. Ja, maar van die 40 uur heb je dus ook koffiepauzes en pauzes verplicht. Ja. Want je werkt maar 2,5 uur per dagdeel in plaats van 4 uur. Ja. En wat zou het voor jou betekenen als jij bijvoorbeeld niet naar een dagbesteding zou kunnen gaan? Ik sla wel eens een dag over, maar dat is niet goed voor mij. Wat gebeurt er dan? Wat er dan gebeurt is dat ik me ga vervelen. Ja. Dan mis ik die positieve prikkels, ook van de sociale contacten. Want werk is ook sociale contacten. Ja. Dat mag je niet onderschatten. Ja, en dan loop ik eerder het risico om depressief te worden. Ja. Ja. Het zijn natuurlijk open deurvragen die ik jou stel. Hè? Want, omdat ik dit natuurlijk al weet vanuit de ervaring die wij hebben met onze werk-leerbedrijven. Ja. Maar het is zo fantastisch om dat uit jouw mond te horen. Want ik hoor dat ook van andere cliënten. Ja. Dit is voor hun echt werk, hè? Naar een werk-leerbedrijf gaan. En dat doet niet onder voor welke betaalde baan dan ook. Maar je doet er weer toe. Hè? Je hebt iets om over mee te praten. Nou, je doet echt iets. Dat is wel zo. Hè? Ja. Ik doe bijvoorbeeld houtbewerking. En dan ben je echt bezig met ontwerpen, met afmeten, aftekenen, laten zagen, in elkaar schroeven, noem maar op. Ja. Dus het is wel echt werk. Juist. Ja. Het is alleen niet echt betaald. Ja. En er staat niet zo'n druk op als bij de meeste
commerciële sectoren. Nee. Ja. En dan heb je ook nog eens dat je bij veel werkleerbedrijven inderdaad mensen vanuit allerlei andere hoeken leert kennen. Ja, Dus ook inderdaad je sociale contacten, die breid je daarmee uit. Ja. De warme maaltijden die vaak worden aangeboden. Ik weet dat... een lunch, een broodlunch met eventueel soep en dat soort dingen. Ja, salade. Ja. Ja. Dus ik kan me dat heel goed voorstellen dat dat voor je jou... draait mee, je telt mee. Ja. Ja. En af en toe zijn er bijzondere activiteiten, zoals wandelen ergens in de natuur. Oké, dat doen jullie ook. Ja. Op stap met z'n allen. Ja. Ja, fantastisch. Vivian, denk je dat ik nog wat vergeten ben? Of hebben we alles besproken wat betreft de mentale gezondheid, Emergis? Nou, ik denk dat we hier nog heel lang over verder kunnen praten, Frits, wat mij betreft. Want er is nog zoveel te doen op het gebied van mentale gezondheid. Maar ik hoop vooral dat we met dit gesprek in ieder geval het stigma een beetje weghalen. Want je bent zelf iemand die daar ook heel open over spreekt, wat ik ongelooflijk fantastisch vind. Dus daarmee geef jij ook al aan van wij zijn allemaal mensen, wel of niet met een psychische stoornis. Dat maakt ons niet veel anders dan een ander, misschien wel alleen maar meer bijzonder. Het enige wat mij nog te binnen schiet is dat er ook cursussen zijn en workshops. En dat die op maat bijna of toegesneden kunnen zijn op een persoon. Hoe zeg je dat? Als op het lijf geschreven. Ja. Ja. En als iemand zo'n cursus kan doen die op het lijf geschreven is... Maatwerkcursussen. Ja, dan is dat geweldig. Ja. Om te leren om te gaan met je psychische kwetsbaarheden. Ja. Ja. En dat biedt Emergis ook, cursussen. Ja. Ja. Ja, en jij hebt daar inderdaad veel baat bij gehad, hè? Dat weet ik uit eerste hand. Ja. Ja. Maar dat is ook niet voor iedereen, hè? Dus die zijn er wel. En inderdaad, voor een aantal mensen werkt dat heel erg goed. Ja, zeer zeker. Ja. Oké, nou hartelijk dank. Ik vond het een heel leuk gesprek. En we kunnen inderdaad nog heel lang doorpraten, maar ik denk dat we nu de kern goed te pakken hadden. Dat denk ik. En dan gaan we naar de kijker. Die gaan we ook bedanken. We hopen dat het gesprek over de mentale gezondheid en de zorg die Emergis op dat gebied biedt voor u ook interessant was. Volgende week zit hier een collega met een andere gast en een ander onderwerp. Dag. Dag.